gelukkig niet druk, jongens. We zien op die truck voor het eten. Oh, dat is fijn. Gezellig, hè? Oké, ik denk dat we nu wel allemaal compleet zien. De laatste. Je zo met chat. Ja, zeker ga ik met je met chat. Stap in. Oh, nee. Dit is Schengen Jeuf van het Maastricht. Oh, chic. Huur ze dat chair? Ik heb wel van u gehuurd, maar ik dacht dat het niet bestond. Meneer en mevrouw Bakkes, we zien het Maastrichtse team. Oh, maar dat vind ik zo geweldig. Heerlijk hè, dat ze dat zien. Ja. Ik dacht echt dat ze niet bestond. Charles, geef me de rifle. Well, gang, en nu dan? Yes, Charles. Nu gaan we de carnavalsbekjes goed horen. Ja, dat vind ik toch wel een goed idee. Dat gaan we doen nu. Daar heb ik zin in. Charles, dit is het gekste plan wat de oets hebt gehad. Wie zit hier dan? Ik ben Jeng de Witswel van de Shade Club. Hoi Jeng, salut. Nou mannen, hij zien we dan. Heer denkt dat het een grapje is. Dat is het toch gewoon, man. Het is ook lang in de carnaval.